Stefan Tsang, minister ad interim van Binnenlandse Zaken, heeft afgelopen vrijdag de commissie ter herdenking van 135 jaar Hindoestaanse immigratie, 155 jaar Kitty Kotti en 165 jaar Chinese immigratie geïnstalleerd. De commissie is voor een jaar ingesteld en zal het accent leggen op samenwerken en samen doen, aangezien Suriname een multiculturele samenleving is. Andere organisaties zullen ook betrokken worden bij het organiseren van diverse activiteiten. Volgens minister Tsang zal in dit kader samengewerkt worden met onder andere de inheemse organisaties, de Libanezen, Portugezen, Joden, Boeroes, Javanen en de diaspora. Ik wil u hierbij feliciteren en tegelijkertijd ook heel veel succes en sterkte toewensen. Het is een belangrijke taak zeker voor mij. Ik heb me heel vaak ingezet voor cultuur en al dat soort dingen. En zoals de heer Herrenberg heeft gezegd, het is me een waar genoegen, een hele eer om hier te mogen zijn om hier te mogen installeren. En ik verklaar hierbij de commissie voor geïnstalleerd. Aldus Stefan Tsang, minister ad interim van Binnenlandse Zaken. Hij installeerde afgelopen vrijdag de commissie ter herdenking van het jubileumjaar 145 jaar Hindoestaanse immigratie, 155 jaar Kitty Kotti en 165 jaar Chinese immigratie. De installatie vond plaats in de vergaderzaal van het ministerie van Handel, Industrie en Toerisme.